De rechtbank boog zich vandaag over een steekincident in een auto bij Oostburg. Waarom stak een man daar zijn stiefvader neer? Frustratie, onmacht en drankverslaving. Dat leidde tot het doodsteken van zijn stiefvader. En verder vandaag. Waarom vragen mensen op een festival naar Valerie? En heeft Veren een wereldrecord te pakken? Goedenavond. Een kort en klein geslagen vakantiehuisje, een fles tequila en ruzie over de kinderen. Er kwam veel voorbij vandaag bij de rechtbank tijdens de behandeling van een dodelijk steekincident in een auto bij Oostburg. Verslaggever Mark van Leijden praat ons zo meteen bij over de strafeis van het Openbaar Ministerie. Maar eerst terug naar begin dit jaar. Het is donderdagavond 16 januari van dit jaar. Op de rondweg bij Oostburg gaat het flink mis in een auto uit België. Een 44-jarige man uit Knokke-Heist steekt met een mes in de nek van een 67-jarige man uit Aalst. De 44-jarige man vlucht weg. De hulpdiensten komen ter plaatse, maar het slachtoffer overlijdt ter plekke aan zijn verwondingen. De politie verspreidt een burgernetbericht met een signalement van de verdachte en dat signalement bereikt ook Jasper, die in Zuidzande net zijn moeder wil wegbrengen met de auto. Ik loop naar buiten en ik zie de verdachte lopen hier midden op straat. We zijn de auto ingestapt en we zijn achter de dader aangereden terwijl ik de politie aan de lijn had. Dankzij de oplettendheid van Jasper wordt de verdachte opgepakt door de politie. Sindsdien zit de Belg vast. We gaan naar de rechtbank, naar verslaggever Mark van Leijden. Mark, het slachtoffer was dus zijn eigen stiefvader. Dat is natuurlijk opvallend. Ja, dat is eigenlijk best wel wrang, want die stiefvader beschouwde de verdachte als zijn eigen zoon. Hij had hem al vaker geholpen dat jaar en ook gezorgd dat hij geholpen kon worden voor zijn verslaving. Waarom stak hij hem dan toch neer? Nou, volgens de verdachte deed hij dat omdat hij in een waan was, dat hij in een roes was. Hij had de dag van tevoren nog een fles tequila naar binnen gewerkt. Had het huisje waar hij verbleef, vakantiehuisje in Breskes, had hij kort en klein geslagen. En allemaal uit frustratie omdat hij zijn 3 kinderen even niet mocht zien. Nou, vervolgens op 16 januari, een dag later, kwamen zijn moeder en zijn stiefvader hem halen om alsnog naar een verslavingskliniek te brengen. Is tijdens de zitting eigenlijk ook duidelijk geworden wat er nou precies in die auto gebeurd is? Nou, de moeder zegt dat ze een snelle beweging zag, een klap, alsof de stiefvader geslagen werd. Maar ja, dat bleek dus eigenlijk wel pijn te doen en hij zei ook dat het bloedde. Nou, het bleek dus dat de verdachte had zijn stiefvader met een vleesmes in zijn nek gestoken en die is vervolgens gestikt in zijn eigen bloed. Mark, tot slot, het Openbaar Ministerie is vandaag natuurlijk ook met een strafeis gekomen. Wat voor straf vinden zij op zijn plaats? Zij vinden 10 jaar celstraf en tbs met dwangverpleging voor onbepaalde tijd op zijn plek. Nou, en de rechtbank die gaat daar over 2 weken uitspraak over doen. Mark van Leijden, dankjewel. Zeeland telt het hoogste percentage jongeren dat in een vakantiehuis woont. Dat blijkt uit nieuwe cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Het gaat om 670 jongeren, fors meer dan het landelijk gemiddelde. En ook in de andere leeftijdscategorieën liggen de cijfers in Zeeland hoger dan in de rest van het land. Nog meer statistieken. Ouders smeren hun kinderen op zonnige dagen niet vaak genoeg in, blijkt uit onderzoek van de Universiteit van Maastricht. En daardoor is de kans groter dat ze op latere leeftijd huidkanker oplopen. 1 op de 5 kinderen is vorige zomer ernstig verbrand. Het Huidfonds noemt dat zorgwekkend. De grootste kans om te verbranden lopen die kinderen op het strand of bij het zwembad. Muziek, gezelligheid, een hapje en een drankje, daar denk je aan bij een festival. Maar wat als je opeens ongewenst een hand over je bil voelt glijden of vervelende opmerkingen naar je hoofd geslingerd krijgt? Dan krijgt zo'n festivaldag toch ineens een bittere nasmaak. Hoe voorkom je dat? Nog even en dan barst in IJsendijk festival Wijtje Rock los. Bezoekers die naar het toilet moeten krijgen een duidelijke boodschap mee. Ongewenst gedrag wordt hier niet getolereerd. We hopen eigenlijk natuurlijk dat het niet voorkomt. Maar als er toch iets gebeurt, hopen we ook dat het in de directe omgeving opgelost wordt. Dus als je met vrienden op pad bent en je ziet een van je maten iets doen waarvan je denkt, dit gaat de verkeerde kant op, dat ze elkaar aanspreken. Mocht dat toch niet lukken, mag iemand zich altijd melden bij iemand van de organisatie, de vrijwilligers of de security. En dan worden er passende stappen ondernomen. Ja, want is het wel eens voorgekomen dat je weet? Wij hebben geen meldingen ontvangen, maar ik steek niet mijn hand in het vuur dat er nooit iets is gebeurd. Op Vestrock in Hulst gaan ze een stapje verder.
Afgelopen editie is daar Valerie geïntroduceerd. Een codewoord dat bezoekers kunnen gebruiken wanneer ze in een vervelende situatie terecht zijn gekomen of iets naars zien gebeuren. Waar is Valerie? Je mag bij mij achter de bar eventjes komen. En dan? Nou, Valerie, op het moment als je je onveilig voelt, dan kan je aan de bar zeggen, waar is Valerie? En dan zijn wij geïnstrueerd om jou achter de bar mee te nemen en ons barhoofd te informeren dat er een onveilige situatie is. En dan wordt de beveiliging erbij gehaald en dan wordt op die manier het probleem opgelost. Wat vind je ervan dat het is ingesteld? Nou, ik vind het heel goed. Je hebt natuurlijk een stukje veiligheid wat je creëert. Is er al iemand naar Valerie komen vragen? Vandaag nog niet. En ik hoop ook niet dat het voorkomt dit weekend. Maar mocht het wel gebeuren, dan zijn wij allemaal op de hoogte van wat we moeten doen. Na afloop van Vestrock blijkt dat er een paar keer naar Valerie is gevraagd. In alle gevallen is het goed afgelopen. De organisatie zet het codewoord daarom volgend jaar opnieuw in. Toch nemen niet alle festivals in Zeeland maatregelen. Verschillende organisaties vinden het lastig, want wanneer is iets grensoverschrijdend? Ook voor ons is het niet altijd even helder. Hè? Wat voor jou oké is, hoeft voor mij dat niet te zijn. Dus ik denk dat dat ook per persoon afhankelijk is. En we gaan vooral uit van de situatie van, is er iemand aangeraakt, mogelijk meerdere malen. Terwijl duidelijk aangegeven is dat dat niet de bedoeling is. Verbale communicatie die niet oké is. En de persoon om wie het betreft, die neemt daar aanstoot aan, die vindt dat zijn of haar grenzen overschreden zijn. Daar gaan we op in. De organisatie van Weicherok hoopt dat posters plakken voldoende is om er de komende 2 dagen opnieuw een veilige en gezellige editie van te maken. Voor iedere festivalbezoeker. De organisatie van Festival de Ballade in Terneuzen zegt geen maatregelen te nemen. En bij Grieps in Grijpskerken beweren ze dat dergelijk gedrag bij hen op het festival simpelweg niet voorkomt. Niet alleen de Zeeuwse vissers, maar ook duikers willen dat er op 7 plekken in de Zeeuwse wateren geen staalslakken gestort worden. Het kabinet heeft een verbod afgekondigd voor het gebruik van staalresten op land. Maar in het water mag het nog wel en duikers vinden dat het verbod overal zou moeten gelden. Het Vlissingse windorgel is stuk. Het maakt nog wel geluid, maar een van de bamboestokken is afgebroken. Heel jammer en zorg dat het vernieuwd wordt. Ik heb gehoord, er zijn pijpen, dus vandaag bericht, morgen aanpakken. Bamboe is een natuurproduct, dus door de tijd heen gaan dingen verslijten. En je ziet gewoon, als je hier de coatings ziet en zo, dat vergt gewoon opnieuw onderhoud. Dit werk is een uniek werk. Er zijn er nog 2 in Nederland. De symboliek van dit werk is vandaag de dag nog super actueel. Het is de internationale verbinding tussen de volkeren. Koester dat. Koester dit element wat zo'n belangrijk onderdeel is in het totaal van je stedelijke collectie. De gemeente Vlissingen zegt na de zomer te kijken of het kunstwerk hersteld kan worden. En dan, hij is niet te missen, de stokroos in Veren, die op weg lijkt om net zo hoog te worden als de kerktoren waar hij naast staat. Het stokroosrecord van België staat op 3,5 meter en daar zijn ze in Veren al voorbij. Maar hoe staat het met het wereldrecord van 7,5 meter? Nou, in het begin hebben we die stokroos exact gemeten met een ladder ernaast en een lang meetlint. Maar langzamerhand wordt die zo lang dat we dat een beetje link vinden. Dus nu schatten we de lengte. We hebben de afstand gemeten tussen die regenpijpklemmen en we komen tot 1,5 meter tussen 2 klemmen. Dat zou betekenen dat de stokroos nu zo'n 5,5 meter is. Hij blijft groeien met het warme weer en de werkgroep houdt het nauwlettend in de gaten. Een van de werkgroepleden woont aan de overkant, die kan vanuit zijn badkamer de stokroos zo zien. Dus die kijkt elke morgen even van, hey, staat hij er nog? Heeft u het ooit eerder gezien dat hij zo lang is geworden? Nee, dit heb ik nog niet eerder gezien en al de andere leden van de werkgroep hebben dat ook nooit gezien. Meten is weten, daarom klom een vrijwilliger toch nog even de ladder op. Nou, daar gaan we. 5 meter. Nou, is toch nog net jammer. Moet hij nog even groeien, hè? Ja, hij moet nog even groeien. Hij moet nog even groeien. Zijn jullie er ook trots op dat hij zo lang is geworden? Ja, we zijn heel trots. Dat was helemaal niet de opzet. Het is gewoon een speling van de natuur. Het is uniek.
was al met al een rustige dag met een zwakke tot matige wind en een afwisseling van bewolking met een paar mooie opklaringen. En plaatselijk viel er wel een enkele bui. Morgen beginnen we dan met veel bewolking. Plaatselijk kan dan weer opnieuw een buitje vallen. In de middag en in de avond is het dan droog. Geleidelijk ook brede opklaringen. In het weekend en ook begin volgende week verandert er dan eigenlijk maar weinig. Tot zover. Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws dat natuurlijk altijd verandert vind je online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel mooie donderdagavond.